Veel politieopkomst aan het begin van de middag bij ROC Aventus. Rond 10:50 is een scholier van ROC Aventus met een mes gestoken. Het slachtoffer is per ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Na het incident werden diverse personen gefouilleerd. Een medescholier van het slachtoffer werd uiteindelijk aangehouden. Over het motief van de steekpartij is nog niets bekend. De politie is een onderzoek gestart naar de toedracht van het incident. Ongeveer 10:50 zag ik hier heel veel politieauto's en politiemotors aankomen. En opeens werd hier achter mij voor de school een jongen aangehouden door de politie. Uiteindelijk werd er een hele andere jongen meegenomen. Iemand met een rode jas. Heb je reacties gehoord van mensen die erbij waren, die het gezien hebben? Nou, wel geschokte reacties van je verwacht het hier niet. Ik ken niet echt mensen of zo die dan weten wie de persoon is of zo, dat niet. Inmiddels is bekend dat het slachtoffer van de steekpartij niet levensbedreigend gewond is. Bij de aangehouden verdachte gaat het om een 21-jarige plaatsgenoot van het slachtoffer. Iedereen heeft het erover. Wie wordt de nieuwe partijleider van de PvdA? Ronald Plasterk en Diederik Samson bezochten maandagmiddag Café Per Se op de Brink. Dus ik heb heel wat steun en vertrouwen gehaald uit Deventer. En ik kom eigenlijk hier nu opnieuw om uw steun en vertrouwen uit Deventer te halen. Dan kijk ik wel eens om mij. En dan zien we in ons blikveld natuurlijk ook andere partijen. En het dichtst in de buurt staan dan SP en GroenLinks. Ongeveer op gelijke afstand van elkaar. Wel in een totaal andere hoek van het politieke spectrum allebei. Maar de afstand tot ons is, voor zover je dat wiskundig zou kunnen doen, grosso modo even groot. Ze deden hier hun uiterste best om kiezers te werven voor de PvdA. Maar voornamelijk stemmen voor zichzelf. Altijd mooi om een volkenvreter te hebben. Volgens mij is het redelijk druk, dus dat vind ik leuk. Nou ja, mensen kunnen uit 5 kiezen, maar daar lijkt het nu wel een beetje op. Dus ik denk dat het in die zin wel belangrijk wordt om mensen op 1 zetten. Uiteraard waren er genoeg kritische vragen uit het publiek. Binnenkort zullen we zien wie zich de nieuwe leider mag noemen. Deventer is politiek weer wat wijzer geworden. Afgelopen zaterdag was er open dag in de Vijfhoek. Voor de vijfde hoek, het laatste deel van de wijk dat wordt bebouwd, stond een grote tent met informatiestands over te verkopen kavels, het nieuwe wijkdeel en de school. Bovendien konden belangstellenden een kijkje bij de kavels nemen. Alle kavels die vanaf 10 maart in de verkoop zijn gegaan, stonden uitgezet. We hebben de maand maart kunnen mensen zich inschrijven en kunnen een optie nemen op een kavel. Dus ook al zijn jullie vandaag hier niet geweest, inschrijven kan nog steeds. Dat kan tot begin april. En daarna gaat er een loting plaatsvinden. En als mensen ingelood zijn, laat ik het zo zeggen, dan kunnen ze aan de slag met een kavel. Dus dan nemen ze een optie op een kavel en dan kunnen ze, worden ze ook begeleid door de gemeente met keuzes die ze moeten maken. En uiteindelijk een vergunning aanvragen. Ja, het is een beetje aan mensen zelf hoe snel ze daarin zijn, maar dat kan heel snel gaan. Dus het zou best kunnen zijn dat je dan eind dit jaar gaat starten met de bouw van je eigen huis. De afgelopen week hebben leerlingen van alle scholen in dit deel van Deventer deelgenomen aan een wedstrijd. Kinderen uit de bovenbouw hebben reportages gemaakt. Wat vinden de bewoners van de Vijfhoek van de aanleg van het laatste deel van hun wijk? Het project is dat start recht tegenover onze woning. We hebben in 2004 zijn we hier komen wonen op het Vetlaar en sinds die tijd hebben we een vrij uitzicht gehad. Keken we uit op de paden bij de Manege. En ik was even benieuwd van hoe het nou met de plannen zit, wat er tegenover ons ontwikkeld zal gaan worden. En verder hebben we eigenlijk wel interesse in een kavel, maar dat is meer op termijn. Want de kavels die nu uitgegeven worden, die liggen naar onze smaak iets te dicht nog bij de Oerdijk. Wij willen eigenlijk wat meer, wat verder in de wijk iets zoeken. Maar goed, dat is dus iets voor iets langere termijn. Zondag jongstleden was het zover. De dag waarop Walter Meiles officieel verbonden werd als dominee van de protestantse gemeente van Kolmsgaten. Dit gebeurde bij een intrededienst in de Ichterskerk. Bij de bevestiging als dienaar van het woord hebben we uitgesproken dat je de woorden van de schrift aanvaardt als bron van geloof en leven. Wat
Wat is daarop jouw antwoord, Walter Meijers? Ja, dat geloof ik. En dat geloof ik. Mijn naam is Walter Meijers en ik ben een nieuwe predikant die juist deze ochtend is verbonden aan de protestantse gemeente te Kolmsgaat in Schalkhaar. En ook een nieuwe inwoner in Deventer. Walter Meijers neemt het stokje over van Wilfrida Stam, die een jaar geleden vertrok. Meijers heeft zin om te beginnen en is ook in voor een uitdaging. Nou, een eerste grote uitdaging die ik heb is om al die mensen die hierbij betrokken zijn te leren kennen. En alles wat er aan activiteiten is en in de organisatie eigen te maken. En als ik dat eenmaal in de vingers heb, om het zo te zeggen, dan is een van de grote uitdagingen die ik aan wil gaan, hoe we nu als kerk het contact met mensen die nu een beetje rondom de kerk zijn, wel iets willen met zingeving, met geloof, maar een kerk niet zo snel zien gebeuren. Of we daar wegen kunnen vinden om met die mensen nieuwe vormen te vinden. Walter heeft na zijn VVO theologie gestudeerd, maar zag het toch niet voor zich om dominee te worden. Toen heeft hij binnen de protestantse kerk in dienstverband gewerkt als adviseur en trainer. Walter begon te twijfelen en wilde toch weer dominee worden en werd aangenomen bij deze kerk. De kerk is een inspiratiebron voor Walter. Dat je met elkaar zit in zo'n sfeer en de dingen die je dan zegt, de dingen die je zingt met elkaar, die helpen mij in ieder geval ook om mezelf boven het gewone alledaagse leven wat uitgetild te worden. De nieuwe predikant van de protestantse gemeente Kolmsgaten is erg enthousiast en kijkt er naar uit om te beginnen. Ja, ik kijk er erg naar uit. In die zin was vanmorgen ook alle warmte die ik kreeg van mensen na afloop en wat ze me toewensten en dat ze ook lieten zien hoe het ze geraakt heeft, wat er vanmorgen al gebeurd is. Dat heeft mij wel erg het vertrouwen gegeven dat het een mooie tijd gaat worden hier in Deventer. Ja. Zal God zijn hand nooit afhalen, maar voor eeuwig bij ons zijn. Amen. Na afloop van de intrededienst kon iedereen de nieuwe dominee ontmoeten. Hier werd massaal gebruik van gemaakt. Met als titel Van Wentelteefje tot Kebab werd op zaterdag 10 maart in woonzorgcentrum Corel een kookcursus gegeven. De bewoners hadden aangegeven om graag een kookgroep te beginnen met kinderen. De ouderen willen graag de kinderen een stukje basis meegeven voor de toekomst. 12 kinderen van de Advaita school hadden zich opgegeven voor het kookclubje. Dit is de kookgroep Van Wentelteefje tot Kebab. En dat is een groep die is ontstaan uit de inloopavond van de wijkaanpak. En het doel van deze groep is om jongeren en ouderen samen te brengen. Om verbindingen te leggen met de wijk en met het woonzorgcentrum Corel. Zodat we meer bij elkaar binnen gaan lopen en elkaar meer gaan leren kennen. En inderdaad ook elkaar meer gaan respecteren. Nou, het is heel belangrijk dat een woonzorgcentrum open staat en dat de wijk ons leert kennen en wij de wijk leren kennen en dat we van elkaar gebruik kunnen maken. Er waren duo's gevormd tussen de ouderen en jongeren. Elk duo had een speciale taak tijdens het koken. En niet alleen dat, de duo's gingen ook nog aan de slag met het maken van poppen van marsepein. Een beer en een... Wat was dat nou weer? Een haas. Oh ja, de haas. En dan natuurlijk de belangrijkste vraag. Wat vonden de deelnemers zelf van deze ervaring? Ja, het is wel leuk om met ouderen te werken. Ja. Dan krijg je ook meer respect voor de ouderen. De kookcursus zaterdag stond niet op zichzelf. Binnenkort zullen er in Huizen Corel nog meer kookmomenten volgen tussen ouderen en jongeren. Het Deventer Groenbedrijf is maandag begonnen met het sterk terugsnoeien van de platanen aan de grote en kleine poten aan de stroommarkt. Omdat platanen kunnen uitgroeien tot hele grote bomen, worden deze bomen al enige jaren in de binnenstad teruggesnoeid. Als de gemeente een boom sterk terugsnoeit, is zij verplicht deze snoei met enige regelmaat te herhalen. Na deze snoei zien de bomen er een poosje kaal en vreemd uit, maar rond mei en juni vormen zich op de afgeknotte takken nieuwe knoppen die uitlopen en in de tweede helft van de zomer krijgt de boom weer een kleine kroon die bestaat uit scheuten met bladeren. Zaterdag was de jaarlijkse gymnastiekvoorstelling.
van de Deventerse vereniging SVOD in de Scheg. De hele vereniging stond centraal, dus alle leden hadden een voorstelling voorbereid. We hebben elk jaar een uitvoering waarin de hele vereniging eigenlijk laat zien wat ze in het afgelopen jaar hebben gedaan. Het is voor de recreatieleden een van de weinige mogelijkheden per jaar om aan papa, mama, opa, oma, wie dan ook te laten zien wat ze doen, hè, op dat uurtje gymnastiek om de hoek. En de selectieleden die laten wij graag zien, zodat in ieder geval ook de ouders kunnen zien van hey, waar zou mijn kind misschien wel niet naar uit kunnen groeien, mocht men aspiraties hebben in die richting. Tijdens een pestmoment waren onder andere Lieneke Schuurink en Bart Deurlo aanwezig. Lieneke is regerend Nederlands kampioen en sportvrouw van het jaar. Bart is finalist Europees meerkamp. Beiden zijn verbonden aan de SVOD en willen de sport promoten. Ja, we hebben vier voorstellingen. Deels is dat een luxe probleem. We hebben zoveel leden, die kunnen we gewoon niet in één voorstelling stoppen. Anders zouden de mensen van 's morgens 7 tot 's avonds 10 moeten zitten. De voorstellingen duren de hele dag en de belangstelling was groot. De voorzitter van de SVOD, Eef Boegborn, is tevreden over de dag en kijkt uit naar volgend jaar. Laat het ons weten via redactie@deventerrtv.nl.